18 en 97 kunnen achter de schermen gereed gehouden worden. Voorbrengers, denk aan de mededelingen die u meekrijgt van onze top-ringmeesters Rijn Hettinga, Pieter Lante en Harm van der Meulen. Zoals ze goede banen leiden, houdt u de instructies van de ringmeesters aan, zodat we een vlot verloop van de keuring krijgen. Hengsten worden beoordeeld door inspecteur Piet Bergsma, inspecteur Corrie Terpstra van der Meer en door Ellen van Gastel, de hengstenkeuring commissie vandaag. Er is weer een prachtige catalogus gemaakt van de hengstenkeuring KNVPS 2025. In de catalogus staan alle gegevens van de hengsten die worden voorgesteld. Nou, spannend mensen. Voorrondes geweest in Hari. Aantal hengsten doorverwezen naar deze bezichtiging hier in Leeuwarden. Eens kijken welke hengsten vandaag worden aangewezen voor de voorrijdagen. Het is natuurlijk al een heel lang traject, spannend traject ook, voor eigenaren fokkers zeg ik altijd. Uiteindelijk is van de lichting vorig jaar zijn er 4 stamboekhengsten ingeschreven. Dus een lange weg te gaan.
Ja, dames en heren, directie, bestuur, medewerkers, heet u allen van harte welkom hier op de KNVPS Hengstenkeuring 2025. Nog de beste wensen voor 2025, veel gezondheid toegewenst. We beginnen met de eerste jonge hengst, nadat zo'n 300 hengsten door de jury werden beoordeeld. In Harig hebben we nu het vervolg hier in Leeuwarden in het WTC Expo. Hallo. Hij doet het, geloof ik. Volgens mij was de afspraak een halve ronde stappen en niet een hele ronde. We beginnen met nummer 1. Pracht van Vriesburg is binnen nummer 1, nummer 1, de nummer 1. Pracht van Vriesburg, geboren in het jaar 2021, is een zoon van Vonger 478. Komt uit een stermerrie van Johannes 484, gefokt bij WP Elzinga en A.J. Roos in Nijholt-Paden. Eigendom van die Kleinstra uit Groningen. Op het scherm ook allerlei informatie achter Vongert. En Johannes zit ook nog de hengst Beert 411. Fokwaarde staat erop, interieur, beweging, verwantschap, percentage, uit welke stam ze komen en de stokmaat. Uiteraard ook allemaal na te lezen in de catalogus, maar mooi weergegeven op het scherm. Mensen, we zijn begonnen. We hebben er weer naartoe geleefd. De eerste hengst is binnen in Guidon.
En dat was de presentatie van de eerste hengst onder nummer 1, de Zon van Vonger 478 maal Johannes 484. Binnenkomst van hengst nummer 3, number 3 in the arena, die nummer 3, le nummer 3, Sjoerd van de Klaster. Ook deze hengst is van het jaar 2021, is een zoon van Bastiaan 510. Komt uit een stermerrie van Standard 447, fokker-eigenaar OM Maus uit Koudem. Sjoerd van de Klaster, nummer 3, hier op de KFPS hengstenkeuring.
Ja, tweede hengst vandaag was Sjoerd van de Klaster, de nummer 3. Van Bastiaan 510, Ardemerrie van Stendert 447. Volgende hengst maakt zijn opwachting. Jury en ook u gaat kijken naar hengst nummer 15. Next stallion will be number 15. Die nummer 15, de nummer 15. Opgesteld zodat ik Tjorre Evas W. Hengst geboren in april in het jaar 2022. Zoon van Elias 494. Uit een sterpreferente merrie van Ulbert 390. Fokkers Evert Wind en Astrid Helderweg in Zevenhuizen. En in bezit van H. de Jong en J. van der Zijp in Oude Haske. Elias 494, dan Ulbert 390 en dan Rijtse 272. Nummer 15. Geniet van de jonghengsten op deze vroege morgen, dames en heren. U zag nummer 15, Tjorre Evas W., zoon van Elias 494, aan de merrie van Ulbert 390. Dan nu catalogus nummer 252.
Opgesteld nummer 252, de nummer 252, 252, 252, Titus. Is van 18 april 2022. Betreft een zoon van de Hengst Fouke, 520. En een stermerrie van Pier 448. Fokker-eigenaar Heinrich Vernhout in Liepentaal. Geboren dus in Duitsland. Fouke 520, dan Pier 448 en Jorke 434. U zag hiervoor de nummer 252, de zoon van Fouke 520 maal Pier 448. Door met 309.
Bezichtiging van catalogus nummer 309 nu. Nummer 309, 309, Tinus van de Bokkenfarm. Ook een hengst van het jaar 2022. Zoon van Fouke 520. En de merrie kroonpreferente dubbele A-merrie van Beert 411. De fokkers zijn Cor en Nel Beentjes in Heilo, eigenaar J. Kleinstra in Groningen. Fouke 520, dan Beert 411 en dan Tjerk 328. Presentatie van nummer 309 van Fouke 520, maar
Beert 411. Binnenkomst van de catalogus nummer 18 nu, nummer 18. Ziet u op het scherm, dames en heren, in de keuringsbaan hengst nummer 18, stallion nummer 18. Hengst nummer 18, l'étalon de nummer 18, Tjonge van Vriesburg. Een zoon van Vonger 478, uit de stermerrie van Johannes 484, geboren ook in 2022. Fokkerseigenaren W.P. Elzinga en A.J. Roos uit Nijholt-Pade. Vonger 478, dan Johannes 484 en Beert 411.
Dat was de presentatie van nummer 18. Zoon van Vonger 478, de merrie van Johannes 484. We gaan naar de laatste uit de eerste groep. Catalogus nummer 97. Wel, dames en heren, bezichtiging van catalogus nummer 97 nu. Nummer 97, nummer 97, nummer 97. Taco Vrouwtje. Ook een hengster 2022 met als vader Vonger 478. Moeder stermerrie van de hengst Velle 422. Gefokt bij J.G. van der Linden in Terwispel. In eigendom van Hendrik Eppinga in Oude Mirdum. Vonger 478, dan Velle 422 en Jacob 302. De laatste in groep 1. Deze groep komt zo dadelijk binnen voor de uitslag.
En dat was alweer de laatste in deze groep. Hengst nummer 97, de zoon van Vonger 478, uit de merrie van Velle 422. Nou, nu gaat het echt spannend worden, dames en heren. De eerste groep komt binnen, zodat ik de uitslag van onze juryleden, voorzitter Piet Bergsma, verder bestaande uit Ellen van Gastel, Corrie Terpstra, de Hengstenkeuring Commissie. Met een mooie tune van de firma Koopmans komen ze terug. Eerste groep, jonge hengsten. Groep is binnen en na elke groep volgt de uitslag welke hengsten doorgaan naar de voorrijdagen. Alle hengsten worden kort toegelicht door de voorzitter van de Hengstenkeuringcommissie Piet Bergsma. Wanneer we 2 groepen hebben gehad, dan gaan we huldigen. Hengsten aangewezen voor de voorrijdagen worden verzeld dan van hun eigenaar en fokkers. Die mogen dan de baan inkomen, krijgen bloemen en felicitaties. En dat doen we na de tweede groep. Spannend mensen, wie gaan er op naar de voorrijdagen? Mensen ook de veterinaire keuring doorstaan die direct na deze tweede bezetting plaatsvindt. Waarvan de uitslag maandag na de hengstenkeuring bekend wordt. En dit wordt weer gecommuniceerd op www.kfps.nl. Ron in Hari met zo'n 300 hengsten. De tweede bezichtiging is verdeeld over 2 dagen. Vandaag en morgen in totaal zo'n 110 hengsten. Die zich na de eerste bezichtiging ook mogen presenteren in deze tweede bezichtiging. En in uw catalogus staan nog meer hengsten vermeld. Echter, ze hebben een veterinaire keuring ondergaan. Daarmee is een aantal afgevallen. Ja, spannend muziekje erachter, maar nu gaat het echt spannend worden. We gaan naar de uitslag van de eerste groep. Voorzitter van de Hengstenkeuringcommissie heeft het woord, Piet Bergsma. Ja, dankjewel Bert. We hebben onze eerste groep in de baan in een roerige tijd van het stamboek. Maar we gaan er toch denk ik een mooie hengstenkeuring van maken, want hier draait het uiteindelijk om. Ik begin met nummer 1. Een hengst met een voldoende edelhoofd. Heeft een iets zware hals die wat diep uit de borst komt. Een sterke bovenlijn. Op een lendenpartij is hij misschien ietsje strak. Het kruis is voldoende van lengte. Ietsje hellend. Het paard zou in stap wat meer tact mogen hebben. En in draf is hij voldoende opwaarts. Mag hij meer tot dragen. En heeft hij ook af en toe wat tactverlies. Paard gaat niet verder naar de derde ronde. Nummer 3.
Het is een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals die verticaal geplaatst is, een schuin schouder, een sterke bovenlijn, kruis is lang, maar ietsje hellend. Het paard zou iets meer lengte in het voorbeen kunnen hebben. Het beenwerk is wat grof. De stap is ruim, hij is wat onnatuurlijk in zijn voorbeen. De draf is opwaarts en zou iets meer souplesse mogen hebben. Het paard gaat mee vanwege bloedspreiding en ook zijn verwantschap. Gaat wel mee. Nummer 15. Het paard is nog geen ster. Het paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft een lange hals die ietsje diep uit de borst komt. In het middenstuk zou het paard graag wat sterker willen zien. Het kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het paard is nog geen ster, wordt ook nog geen ster vandaag. De stap is wel voldoende ruim. En draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij goed achterbeengebruik. Gaat mee, wel vanwege bloedspreiding en ook qua exterieur. Hij is nog geen ster, nee. Hij is nog geen ster. Ik hoor iemand blij op de tribune, maar het paard is nog geen ster, maar we nemen hem wel mee vanwege bloedspreiding. Nummer 252. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals die iets horizontaal is, ietsje steil in zijn schouder. De rug is voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte, maar iets dakvormig. Het voorbeen is goed van lengte, maar wat onderstandig. Het paard is wat week gekoot. De stap is voldoende ruim, maar er zou je wat actiever in mogen zijn. De draf is voldoende opwaarts, maar het zou iets meer gedragen mogen zijn. Het paard gaat niet mee naar de derde ronde. Nummer 309 is een paard met veel front. Heeft veel ronding in zijn hals. Heeft een goede schouderligging. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Het kruis is ook voldoende van lengte. Het voorbeen is ook voldoende van lengte. Het paard zou iets meer lengte in de kruis mogen hebben. De stap zou je wat ruimer mogen zijn. Maar in draf is het paard opwaarts. Heeft hij veel lichaamsgebruik en lossigheid. Gaat vandaar ook mee voor de derde ronde. Nummer 18 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals. Ietsje steil in zijn schouder. In de bovenlijn zou het paard ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Voorbeen zou wat correcter mogen zijn. Ook vooral in de kootstand. En ook in de afloop van het voorbeen. Het achterbeen is voldoende van kwaliteit. De stap is voldoende ruim en actief. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel zweefmoment, ruim en met veel front. Maar vanwege kwaliteit beenwerk gaat hij niet mee naar de volgende ronde. Nummer 97, ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een hals die wat meer lengte zou mogen hebben. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Misschien op een lendenpartij wat strak. Kruis is voldoende van lengte. Ietsje hellend. Heeft een lang voorbeen, maar ook een lang achterbeen. Dat zat hem een beetje in de weg. De stap is ruim, maar heeft hij af en toe wat moeite met de takt. In draf mist hij wat kracht en is hij wel voldoende ruim. Gaat ook niet mee naar de volgende ronde. En daarmee is de uitslag bekend. Uitgenodigd voor de volgende ronde, de voorrijdagen, worden catalogus nummer 3, nummer 15 en nummer 309. Nou, dan wou ik al die nummers nog even in het Engels doen, in het Duits doen, in het Frans doen. Maar dat hoeft niet, want daar hebben we onze vertalers voor. Mooi. Vertaalster Lisa Wekman houdt u in het Duits op de hoogte.
Kelly Verbeem in het Engels, Ingeborg Vink in het Spaans, Jean-To Chaneux in het Frans. You can order your headset for the translation at the KFPS stand in the shopping village. Second group. Tweede groep, we gaan verder. Nou, de timing is eigenlijk weergeloos mooi. 8:45 stond deze groep gepland en ik hoorde exact 8:45 de tune voor groep 2. Als we dit nou aanhouden, komt het helemaal goed. Een lekker kopje thee erbij van onze catering. Super. We beginnen groep 2, dames en heren, met de opstelling van de hengst nummer 5. Nummer 5 is binnen nummer 5, nummer 5, de nummer 5, Tjurre van de Wikkersliede. Geboren in 2022, Gjalt 426 is de vader. De moeder ster Amery van Alke 468. Gefokt in Duitsland in Marnetshagen bij Stefanie Dietrich. Ook nog altijd eigenaresse van Tjurre. Dus nog even samenvatten. Gjalt 426, dan Alke 468 en Dordtsen 420.
Zo hengst nummer 5, de zoon van Gjalt 426 uit de merrie van Alke 468. Nummer 7 nu. Opgesteld, kaders nummer 7, Next Stallion nummer 7, eerste hengst nummer 7, lieutenant suivant, le numéro 7, Up SR. Geboren in 2022 als zoon van Jurre 495 en een stermerrie van Tjalle 454. Fokker-eigenaar SJ Ruiter in Nijbeets. Nummer 7, Jurre 495, dan Tjalle 454 en Maurus 441. Wisseling van de wacht. U zag nummer 7, de zoon van Jurre
495 maal Challe 454. Gaan door met nummer 8. Nummer 8 in de keuringsbaan, nummer 8 in de arena, nummer 8, de nummer 8, Unitas van de Erbedina Hoeve. Hengst geboren in maart 2022 als zoon van Omer 493, uit de stersport dubbel A-merrie van Tjarda 483. Gefokt bij S. Wind in Nijenveen, een eigendom van 9 pk in Rohel. Dus Omer 493, dan Tjada 483 en Sjaard 320.
nummer 39. Nou, maar in ieder geval een mooi applaus al voor catalogus nummer 8, de zoon van Omer 493 maal Tjada 483. Altijd mooi om applaus te horen. Gaan we door met catalogus nummer 39. Nummer 39, kom binnen. Deze tweede bezichtiging opgesteld, hengst nummer 39, catalogus nummer 39. Stel je nummer 39, hengst nummer 39, lieutenant de nummer 39, Tidde D. van Stal de Vleut. Geboren op 16 april 2022, als zoon van Hessel 480, de stermerrie van de hengsten Onne 376. De fokker J.H.M. Walravens uit Best, eigenaar J.H. van Manen in Kesteren. Hessel 480, dan Onne 376 en dan Beert 411.
Zag de presentatie van hengst nummer 39, de Hessel 480 maal Onne 376. Door met nummer 72. In de keuringsbaan, en u ziet het ook op het scherm, nummer 72, nummer 72, 72, Tijen van Jentjes Pleets. Geboren op 8 mei 2022, zoon van Jurre 495, uit de modelsport dubbel A-merrie van de hengst Michiel 442. Fokker, eigenaar en de Groot, Halbijn in Hilaard. Dus Jurre 495, dan Michiel 442 en Rindert 406. Zag de presentatie van nummer 72, de zoon van Jurre 495 maal Michiel 442. Binnenkomt nummer 158.
Opgesteld hengst nummer 158. 158 in de tweede bezichtiging. Stallion nummer 158, hengst nummer 158, lieutenant de nummer 158, Talco van het Wolske Veld. Hengst van 27 april 2022, met als vader Johannes 484. Moeder Kroon A van Beert 411, gefokt bij Patrick Mozen-Franken in Wilzen. In eigendom van Stoeterij Boszorg, BV in Sint-Antonis. Johannes 484, dan Beert 411, in de afstamming van de nummer 158. U zag in de tweede bezichtiging hengst nummer 158, de Johannes 484, maal Beert 411. We gaan naar de laatste in deze groep, catalogus nummer 23. Straks na deze hengst zal de hele groep terugkeren en krijgen we de uitslag van groep 2. En dan gaan we de eigenaar en fokkers huldigen van de hengsten die vanuit groep 1 en groep 2 aangewezen zijn voor de voorrijdagen. In de zomermaanden voorafgaand aan het centraal onderzoek worden de geselecteerde hengsten uitgenodigd voor een drietal voorrijdagen waarbij ze onder het zadel gepresenteerd worden en door de hengstenkeuringcommissie beoordeeld worden. De presentatie onder het zadel
komt dichter bij het gebruiksdoel dan een presentatie aan de hand of los in de kooi. En de eerste voorjaardag voor dit jaar staat weer gepland in juni. Hengst nummer 23 maakt zijn opwachting. Nummer 23, nummer 23, le nummer 23, Tede, is van 27 maart 2022. Eveneens een zoon van Johannes 484 uit een kroondubbel A-merrie van de hengst Wiemer 461. Gefokt door Sietske Bouwjes in Burgum en in eigendom van P. Veenje in Gadijn. Johannes 484, dan Wiemer 461 en Oege 267. Dat was de laatste hengst in deze groep, dames en heren, nummer 23. Dus van Johannes 484, uit de merrie van Wiemer 461. De hele groep komt binnen. Een spannend muziekje van de firma Koopmans Elim, die hier ook weer de muziek verzorgen. Welke hengsten gaan een etappe verder richting de voorrijdagen komende zomer. En na de bekendmaking, de huldiging van de hengsten die zijn aangewezen uit de groepen 1 en 2. En daar hebben we de fokkers en eigenaren bij nodig. Het jaar is amper begonnen, dames en heren, en dan alweer genieten van onze prachtige jonge lichtinghengsten van het KFPS.
Hengstkeuring, commissie bekijkt de hengst nog een keer in de groep. Veel onderdelen die een rol spelen om in een etappe verder te komen. Zijn afgelopen jaar in Exlo 4-tal nieuwe stamboekhengsten. Trouwens, je kunt op de site van het KFPS www.kfps.nl de uitslag ook weer live volgen. Hebt u de eerste groep gemist? Bezoek even de site en u bent volledig op de hoogte. En de jonge hengsten worden hier in de tweede bezetting aangewezen voor de vorige dagen onder een klein voorbehoud. Namelijk A, een goed spermaonderzoek en dat kan nog tot 15 mei. En B, de veterinaire keuring die directe aanwijzing van de tweede bezetting plaatsvindt. Uitslag hiervan volgt maandag 13 januari. Nog een minuutje of 4 en dan hebben we de huldiging van de hengsten die worden doorverwezen. Nog 4 minuten voor de huldiging. En dan gaan we naar de uitslag van groep 2. De tweede groep van deze morgen. Ik heb vanmorgen bij de eerste groep eigenlijk wel een beetje vergeten te zeggen van dat soms het commentaar wel wat negatief klinkt. Dat is niet de bedoeling. We praten over meestal sterhengsten. Deze hengsten hebben wel een bepaalde kwaliteit, maar we zijn vandaag ook aan het kijken of de kwaliteiten en de bloedspreiding en dergelijke goed genoeg zijn voor een dekhengst. Dus ja, dan komt het verhaal toch wel iets anders over misschien. Het is niet de bedoeling dat we de hengsten vandaag gaan afkraken. Dat is niet de bedoeling. Ik begin nu met nummer 5. Nummer 5 zou wat edeler in het hoofd mogen zijn. Heeft wel een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn zou hij wat sterker mogen zijn. Dit paard was ook nog geen ster. Wordt vandaag ook geen ster. We nemen hem ook niet mee, want de bewegingen moeten wel correct zijn. En wij vinden dat hij wat tact mist, zowel in stap en draf. Dus vandaar dat hij niet meegaat. Nummer 7 is een paard wat iets lang in het neusbeen is, ook iets recht in het neusbeen. Heeft een voldoende lange hals, ook de voldoende ronding in die hals. Schouder is ietsje steil, in de bovenlijn is hij sterk. De schouderlegging is ietsje steil, had ik al gezegd. Het voorbeen zou wat meer lengte mogen hebben. Ook het paard zou wat meer hengst mogen zijn.
Het paard is wat weeggecoacht. In stap is hij ruim en taktmatig. De draf is iets neerwaarts en heeft wel een gemakkelijke manier van draven. En is hij ook voldoende ruim en krachtig. Gaat niet mee vanwege bouw. Nummer 8 is een hengst met veel front en edel hoofd. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is ietsje hellend. Het paard is wat hol in het voorbeen, een licht sabelbenig. De stap is voldoende ruim, maar heeft af en toe eens wat taktverlies. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel ruimte en ook veel zweefmoment. We gaan hem wel proberen voor de derde ronde. Nummer 39. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die iets horizontaal is. Goede schouderligging. Sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Paard wat vrij gemakkelijk stapt. Ruim door zijn lijf. En paard wat ook voldoende opwaarts draaft. En daarin mag je iets meer lichaamsgebruik hebben. Maar we gaan hem ook meenemen voor de derde ronde. Nummer 158, of 72, sorry. Ik was al eentje verder, maar goed. Nummer 72. Het paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. De hals is voldoende van lengte. Heeft ook een schouder wat goed van ligging is. De bovenlijn zal die ietsje sterker mogen zijn. Het paard heeft een... ik moet even... De paard is licht ontredend. De stap zou je wat meer buiging in zijn sprongen mogen hebben. In draf is hij opwaarts. Maakt hij veel houding. Heeft hij ruim en krachtig. Het paard gaat ook naar de derde ronde. Nummer 158 is een paard met een edel hoofd. De hals is voldoende lengte, ietsje zwaar, wat diep uit de borst. De bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis is ook goed van ligging, ook goed van lengte. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. En is licht hol in het voorbeen. Het paard zou iets correcter in die voorbeenstand mogen zijn. De stap is voldoende ruim. En in draf is hij iets op de voorhand. En daar zou hij iets meer zweefmoment mogen hebben. Gaat niet mee naar de derde ronde. Nummer 23 is een paard wat iets edeler in het hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange verticale hals, goede schouderligging. Het schoft zou iets mooier mogen doorlopen in de rug. De rug is voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Het paard heeft een voldoende lang voorbeen, is licht sabelbenig. In stap is hij ruim, goed door zijn lijf gestapt. In draf dan mist hij wat ruggebruik, zou hij wat meer atletisch vermogen mogen hebben. Hij is wel voldoende ruim, maar vanwege ruggebruik gaat hij niet mee naar de volgende ronde. En daarmee is de uitslag bekend. Voor de voorrijdagen uit groep 2 worden uitgenodigd nummer 8, nummer 39 en nummer 72. Ik herhaal 8, 39, 72. Deze hengsten komen binnen, gezamenlijk met de 3 hengsten die geselecteerd zijn uit groep 1. Dat waren de nummers 3, 15 en 309. Ik wil graag de fokkers-eigenaren achter deze hengsten uitnodigen in de piste te komen voor de huldiging. Hengsten aangewezen voor de voorrijdagen worden dus zodanig vergezeld door hun eigenaar en fokkers. Die mogen hier in de baan komen, krijgen natuurlijk de felicitaties en de bloemen. Weer een ronde verder op naar de voorrijdagen. Mits ze ook de veterinaire keuring doorstaan
die dus direct na de tweede bezichtiging plaatsvindt, van de uitslag maandag na de hengstekeuring bekend wordt. Dat wordt weer gecommuniceerd op www.kfps.nl. En daar komen ze dan. Mooi. En de ringmeester van de Meurde staat er al, gaat zo dadelijk de hengsten opstellen. Fokkers, eigenaren, kom erbij. Prachtig entree, mensen. De eerste oogst is daar. Sommige hengsten met één eigenaar of één eigenaresse. Maar er zijn er ook bij met 9 pk. De dames zien er weer prachtig uit, dames en heren. Rita Rijnga, Ronnie Atsma. Nou, hengsten temperamentvol. Maar het wordt allemaal weer in goede banen geleid. Algemeen bestuurslid van de KFPS, Wim Bak, zal de bloemen uitreiken. En dan beginnen we met nummer 3. Aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 3. Gaat u bij uw hengst staan, mensen? Onder nummer 3, Sjoerd van de Klaster van Bastiaan 510 maal Standard 447. Fokker-eigenaar Obermaus in Kouden. Uit de eerste groep, nummer 15, Jorre Evas W. van Elias 494 maal Ulbert 390, Fokkers, Eventwint en Astrid Heldenweg in Zevenhuizen, eigenaren H. de Jong en J. van der Zijp in Oude Haske. Proficiat. $309. Tinus van de Bokkenfarm, zoon van Fouke 520, en de Melly van Beert 411, Cor NL Beentjes, Seilo, staan te boek als Fokkers, eigenaar J. Kleinstra in Groningen. En uitgenodigd uit de tweede groep, talens nummer 8, Unitas van de Echtbedienerhoeve, zoon van Omer 493, uit de merrie van Tjarda 483, Eswind 191, Fokker, 9 pk Rohel, eigenaar. Gelukkig zitten in één bloemenbos 9 bloemen. Doordelen. $39. TDD van Stal de Vluit, zoon van Hessel 480 uit een merrie van Onne 376. Gefokt door JHM Walravens in Best, JH van Manen in Kesteren, eigenaar. En tot slot Tijen, nummer 72, zoon van Jurre 495, de merrie van Michiel 442, Fokker, eigenaar M. de Groot, Houbijn in Hilaard. Nou, 6 hengsten, dames en heren, uit de eerste 2 groepen. Door naar de voorrijdagen.
Wim Bak namens het KFPS-bestuur bij de huldiging aanwezig. Prachtige groep eigenaren, 9 totaal tel ik er. 9 pk. Mooie rozetten aangehangen, bloemen uitgereikt. Nou, weer een etappe verder mensen. Op naar de voorrijdagen later dit jaar. En wie weet, misschien het Centraal Onderzoek in Exlo nog weer later dit jaar. Who knows? Ja, dank aan ons bestuurslid Wim Bak. Laatste bloemen worden overhandigd aan de mensen achter catalogus nummer 72. We hebben een mooie lichting, 6 hengsten hier op rij, dames en heren. En dan kunnen we de heren lopen, denk ik. Nog even de laatste plaatjes. DigiShots, onze hoofdfotograaf. Johanna maakt ook weer mooie plaatjes. Zoals ze dat altijd doet. Nou. Dit zijn toch altijd van die bloedstollende momenten. Die kippenvelmomenten, dames en heren. Wanneer je daar toch als fokker eigenaar in de piste mag staan. Kom eens nog een keer voorbij, een warm proficiat, muziekje erachter. Dit is de opbrengst van vandaag uit de groepen 1 en 2. Proficiat, fokkers en gedaar. Super. Ja, dames en heren, komt prachtig op tijd. De volgende groep, groep 3, staat gepland 9:45. We gaan verder. En onze DJ van dienst, Jeroen, die doet er weer mooie muziek achter. Zo na de binnenkomst van de eerste hengst uit groep 3. Op deze unieke keuring, de grootste hengstenkeuring ter wereld. De keuring van het KFPS. Ja, in deze groep beginnen we met catalogus nummer 31. Nummer 31 in de tweede bezichtiging. Nummer 31
31 Ray-Ban. Zijn hengst van 20 april 2021. Zoon van Nane 492. Uit een Serre Sport dubbel A-merrie van Jerke 434. Gefokt bij Pia Frank in Aare. En in eigendom van Zomerstaten BV in Mijnserenland. Dus Nane 492, dan Jerke 434 en Obbe 314. Fokwaarde ziet u exterieur, beweging, verwantschappercentage, de stam waar de hengst uit voortkomen en de recente stokmaat. Gepresenteerd werd hengst nummer 31, een zoon van Nane 492 uit een merrie van Jerke 434. Volgende graag. Binnenkomt hengst nummer 32. Ladies and gentlemen, you can order your headset for the translation at the KFPS stand in the shopping village. Alles weer vertaald in het Duits door Lisa Wekman, in het Engels door Kelly Verbeem, in het Spaans door Ingeborg Vink, in het Frans door Jean-Joe Chagneux, als ik het goed zeg. Dus headset kunt u bestellen bij de stand van het KFPS.
Opgesteld hengst nummer 32, u ziet het op het scherm. Number 32, nummer 32, le nummer 32, Ties P. van het Restland. Geboren op 19 februari in het jaar 2022. Zoon van Marcus 491. En een sterrenmerrie van Norbert 444. Fokker-eigenaar R. Schreur uit Eijhorst. Marcus 491, dan Norbert 444 en dan Sape 381. Nummer 32 wordt nakeuring. Is niet helemaal rad. Dus de nakeuring voor catalogus nummer 32. Vervolgen wij met de volgende hengst. Dan komt binnen catalogus nummer 222.
In dit boekje een aantal zonen van de hengsten Marcus 491. Opgesteld nummer 222, 222, 222, 222, 222, Titus van Eichenhof Oldenburg. De datumzoon van Marcus 491 uit een ster aanmerrie van Ilke 382 H. Kloesman in Oldenburg, Fokker, Sina Kloesman, Oldenburg, eigenaresse. Marcus 491, dan Ilke 382 en Olaf 315. Presentatie van nummer 222, de zoon van Marcus 491 maal Ilke 382. We gaan naar nummer 71.
In de catalogus allerlei achtergrondinformatie over de hengsten. Kijk in dit geval naar nummer 71 uit uw catalogus. Nummer 71, 71, 71, Tjonge van Hilpen. Geboren op 24 april in het jaar 2022. Eveneens vader Marcus 491. Moeder is kroon A en stamt van Norbert 444. Fokker eigenaar familie De Vries in Hilpen in Hindelopen. Dus Marcus 491, dan Norbert 444 en Olof 315. En dat was nummer 71, de zoon van Marcus 491, man Norbert 444. Door met catalogus nummer 157.
Jonge hengsten maken een opwachting. Dit is inmiddels de derde groep van vandaag. Nummer 157 is binnen. 157 voor de hengstenkeuringcommissie opgesteld. 157. 157 Thijs van de Neshoeve is van 3 mei 2022. Ook een zoon van Marcus 491. Een stermerrie van Jisse 433. Gefokt bij D. Grooms in Wervershoofd. Eigenaren SD Stables in Mierlo en EBA van Onselen uit Ansen. Marcus 491, dan Jisse 433 en Valkut 353. Nummer 157 verlaat de baan, de Marcus 491 maal Jesse 433 en maakt plaats voor nummer 37.
En dan nu catalogus nummer 37. Nummer 37 in bezichtiging nummer 2. De Hengst Tomke van de Hofstad is van 10 april 2022. Eveneens een zoon van Marcus 491. Uit de sterpreferente Mary van Tjellik 328. Uit de voorgordijn van F. Alga in Oudega. Hengst in eigendom van Hendrik Eppinga in Oude Mirdum. Marcus 491, dan Tjellik 328 en Lammert 260. Was nummer 37, de Marcus 491, maal Tjellik 328.
Wij vervolgen deze keuring, tweede bezichtiging, met catalogus nummer 91. Tweede bezichtiging van hengst nummer 91, nummer 91 opgesteld. Nanchiwan Anunotsi 91, Tago van de Veenhoeve. Geboren op 19 maart in het jaar 2022. Als zoon van Mathies 504 uit een sterpreferentenmerrie van Hartse 425. Gefokt door E.F. van Veen Masterbroek in Hank. En eigenaar aan Thomassen uit Lunteren. Mathies 504, dan Hartse 425 en Feitse 293.
Gepresenteerd werd nummer 91, zoon van Mathies 504 maal Hartse 425. De laatste nu. ...134, kom binnen. Tweede bezichtiging van catalogus nummer 134. Nummer 134. Nummer 134, die nummer 134, de nummer 134, Siert TM. Geboren op 17 mei, maar dan van het jaar 2021. Als zoon van Auwert 514, een stermening van Take 455. De fokkers A. Talsma en O.J. van Marion in Hegenbijnten. Hengst in bezit van R. Bos uit Bolsward. Auwert 514 maal Take 455. Daarachter nog Christ 358.
Als de laatste nummer 134, de Auwert 514 maal Take 455. Entree van groep nummer 3. Spannend moment, dames en heren. Welke hengsten gaan een ronde verder? We zullen het zo dadelijk vernemen van Piet Bergsma, die samen met Corrie Terpstra en Ellen van Gastel de hengsten vandaag hier beoordeelt. Mooi muziekje erachter, dames en heren. En de spanning gaat weer oplopen. Het moment van de waarheid. Welke hengsten uit groep 3 gaan er door naar de voorrijdagen? Daar staat de voorzitter van de hengstenkeuringscommissie, zo dadelijk Piet Bergsma.
Ook voor deze groep geldt natuurlijk, de meeste hengsten lopen hier niet voor niks, zijn allemaal goede hengsten. Of voor bloedvoering zou ze hier zijn. Dus als het commentaar wat negatief overkomt, dat is niet zo bedoeld. Nummer 31 is een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is wat zwaar in die hals, die wat diep uit zijn borst komt. Hengst met een voldoende sterke bovenlijn, ook brede lendenpartij, een lang kruis, ietsje hellend daarin. Een voldoende lang voorbeen, ook kwalitatief voldoende beenwerk. De stap is ruim en de draf is hier opwaarts, heeft een sterk achterbeengebruik. Gaat mee naar de derde ronde. Nummer 222 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook voldoende halslengte. Het schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is wat kort. De voorbeen is hij wat week. En hij zou wat correcter in het voorbeen mogen zijn. De stap is voldoende ruim. Maar is voldoende ruim en ook goed door zijn lijf gestapt. In draf is hij ook voldoende ruim, maar drukt hij de rug wat weg. Gaat niet mee naar de derde ronde. En wordt ook geen ster vandaag. Nummer 71 is een hengst met een edelhoofd. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Een schouderligging die goed is. In de rug is hij wat week. En het kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het voorbeen is ook voldoende van lengte. Het paard is wat steil gekoot aan het achterbeen. En dat zie je ook wat terug in de beweging. Het paard zou wat ruimer mogen stappen en is ook wat stug daarin. En neigt soms naar overkoot. In draf is hij ruim opwaarts en heeft hij ook een krachtig achterbeen. Maar vanwege de stap gaat hij niet mee naar de derde ronde. Nummer 157. Een paard met een edelhoofd, lange hals, die goed geplaatst is. Schouder is ietsje steil. In de bovenlijn is hij sterk. Het kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het paard heeft een lang voorbeen en ook is heel evenredig gebouwd. Het paard wat makkelijk stapt en krachtig stapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel front en heeft hij een heel goed achterbeengebruik. Derde ronde. Nummer 37, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Hij is een beetje bang voor me, dat zie ik nu. Het hals is voldoende van lengte, goede bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Paard wat voldoende ruim stapt. In draf is hij opwaarts. Zou hij iets meer onder mogen treden. Maar hij gaat wel mee naar de derde ronde. Nummer 91. Hengst met een edelhoofd. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Ook een schouderligging die gewenst is. Sterke bovenlijn. Heeft ook een lang voorbeen. Zou iets meer hardheid in de benen mogen hebben. Het paard zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Maar heeft een ruime en actieve stap. In draf is hij opwaarts. Heeft hij ook een heel goed achterbeengebruik. Ook naar de derde ronde. Nummer 134, een paard met veel front. Heeft een lang schouder, ook een sterke bovenlijn. Is ietsje gerekt misschien in het middenstuk. Heeft een kruis wat voldoende van lengte is. Ietsje hellend, goed voorbeen, lang voorbeen. Paard wat makkelijk en actief stapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij een goed achterbeengebruik. Gaat ook mee naar de derde ronde. Wordt ook ster vandaag. Mooi resultaat, Zart, op 3-5 hengsten na de voorrijdagen. Dat zijn, ik herhaal het nog een keer, nummer 31, 157, 37, 91 en 134. Proficiat Fokkers eigenaar. We gaan naar groep 4.
Huldiging van de aangewezen hengsten van groep 3 is direct na bekendmaking van groep 4. Tweede bezichtiging verdeeld over 2 dagen, vandaag en morgen. Totaal zo'n 110 hengsten die zich na de eerste bezichtiging mogen presenteren op de tweede bezichtiging. Groep 4. Mooi entree van catalogus nummer 27. Nummer 27 opgesteld in de keuringsbaan. Teken is de naam. Is geboren in juni, 17 juni 2022. En als vader Robert 498. Moeder Stermen van Tjalle 454. Fokker-eigenaar op Boonstra uit Oude Haske. Robert 498, dan Tjalle 454 en dan Jillis 301. Nummer 27.
Presentatie van nummer 27, Rommert 498, Balchalle 454. We gaan naar nummer 52 nu. Binnenkomst van de catalogus nummer 52, nummer 52 nu, 52, beetje sluikreclame mag. Unox von Greifenstals is van 2 juni 2022. Eveneens een zoon van de Hengste Rommert 498 en de modelsport A-merrie van Bartele 472. Ralf Reinhardt in Brussel, de Fokker. Ook nog eigenaar samen met Albert Lux uit Diever. Dus Rommert 498, dan Bartele 472 en Beert 411. Zag ik het aan nummer 52, een zoon van de Rommert 498, maal Bartele 472. Vervolgens binnenkomst van de volgende hengst.
Dat is nummer 82. Vierde groep, tweede bezichtiging hengsten. Nummer 82 wordt gepresenteerd voor de hengstenkeuring commissie. Nummer 82, nummer 82, 82, Vriend S.A. Geboren op 25 februari in het jaar 2022 als zoon van Tiede 501. Uit een kroonsportpreferentenwerking van de hengst Standard 447. Fokkereigenaar A. van Derper in West-Vleteren. Tiede 501, dan Standard 447 en dan Beert 411.
Prestatie van nummer 82 was dit de tiende 501 maal standard 447. Nummer 95, kom binnen. Tweede bezichtiging van hengst nummer 95, catalogus nummer 95, 95, 95, Twan van Raamshille. Geboren op 10 maart 2022. Vader is Teun 505. Moeder een kroonsport aanmerrie van de hengst Johannes 484. Fokker-eigenaar AGG Schrouwen uit Strijen. Teun 505, dan Johannes 484 en dan Beert 411.
Nummer 95 zag u de zoon van Teun 505 maal Johannes 484. Binnenkomst nu van nummer 163. Tweede bezichtiging van de catalogus nummer 163 nu. Nummer 163, 163, 163, 163. Rutte U de Grachten. Hengst geboren op 30 april, maar dan van het jaar 2021. Vader Tiede 501, wordt een stermerrie van Tonjes 459. Gefokt bij MHA Schothorst uit Soest. Eigenaar J. Kleinstra in Groningen. Tiede 501, dan Tonjes 459 en Abe 346.
Dat was nummer 163, de zoon van Tide 501 Maltonjes 459. Binnenkomst van nummer 85. Tweede bezichtiging van hengst nummer 85. Nummer 85 in de keuringsbaan. Nummer 85, de nummer 85, de nummer 85. Thijs van Lunteren is geboren op 15 maart 2022. Ook een zoon van Teun 505. De model AA-merrie van de hengst Johannes 484. Fokker-eigenaar is aan Thomassen in Lunteren. Teun 505, dan Johannes 484 en Norbert 444.
We kijken naar nummer 85, de zoon van Teun 505 en de merrie van Johannes 484. Binnenkomst van nummer 80. Voor de hengstenkeurcommissie wordt opgesteld de hengst in uw catalogus onder nummer 80, nummer 80, nummer 80, de nummer 80, Tigo Stal de Oergong. Geboren op 17 mei 2022 als zoon van Ulbe 506. Een sterk aanmerrie van Hartse 425, Fokker, eigenaar H. Vrieswijk, Huins. Ulbe 506, dan Hartse 425 en dan Fabe 348.
Kijken naar catalogus nummer 80, Ulbe 506, maal Hartse 425. Laatste in deze groep komt binnen, nummer 99. Nou, dames en heren, presentatie van nummer 99 dus. Nummer 99, 99, Triton van de Terpen. Hengst van 5 april 2022, zoon van Menne 496. Een stermerrie van Maurits 437. Fokker en eigenaar R.J. Rienstra uit Rommels. Menne 496, dan Maurits 437 en Rindert 406. Nummer 99 mag wel stoppen, want het is niet rad. Ja, 99 doorwezen naar de nakeuring. Dan mag de hele groep 4 verder met uitzondering van deze hengst binnenkomen. Dan gaan we naar de bekendmaking welke hengsten uit groep 4 gaan een opwachting maken tijdens de voorrijdagen. Daarna hebben we de huldiging van de aangewezen hengsten uit groep 3 en groep 4. Dan hebben de fokkers eigenaren weer bij nodig.
Hengsten worden vandaag aangewezen voor de voorrijdagen onder voorbehoud van een goed sperma-onderzoek. En dat kan nog tot 15 mei aanstaande. En het tweede voorbehoud is de veterinaire keuring direct na aanwijzing van deze tweede bezichtiging. Uitslag van de veterinaire keuring volgt maandag 13 januari. Hengsten zijn zoveel mogelijk ingedeeld per vaderdier, vandaar dat de nummers van door elkaar lopen. Maar dat geeft een mooi beeld van de fokkerij van de betreffende vaderdieren. Ja, de hengstkeuringscommissie is eruit. We gaan naar de uitslag van groep 4. Nummer 27, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die wat horizontaal is. Die zou ook wat rijker in de hals mogen zijn. Het schouder is ietsje steil. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Het kruis is ook voldoende van lengte en goed van ligging. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit. In stap zou je wat meer tak mogen hebben, vooral in het voorbeen. Draf is hij opwaarts, heeft hij veel buiging en heeft hij een goed achterbeengebruik. Maar vanwege rasuitstraling en stap gaat hij niet mee naar de derde voorrijdag. Naar de voorrijdagen. Nummer 52 is ook een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals. Zou daarbij iets meer neklengte mogen hebben. Het schouder ligt er goed in. Het paard heeft een sterke bovenlijn. Het kruis is voldoende van lengte. Het voorbeen is ook voldoende lang. Het paard is wat lichtzadelbenig en wat week gecoacht. De stap is voldoende ruim, maar is hij wat gehaast. In draf heeft hij veel buiging. Maar zou je wat meer souplesse in zijn lijf mogen hebben. Gaat ook niet mee naar de derde ronde. Nummer 82 is een paard met veel front. Een lange hals, verticale hals, goede schouderligging, sterke bovenlijn, lang kruis, ietsje hellend. Ook een lang voorbeen, kwalitatief goed beenwerk. Paard wat ruim en actief stapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel buiging in het achterbeen. Derde ronde. Ook nummer 95 is een paard met veel front, een edel hoofd. Heeft een lange hals, goede bovenlijn, ietsje gerekt in het middenstuk. Kruis zou misschien iets meer lengte mogen hebben. Paard met een lang voorbeen, ook iets een lang achterbeen. Maar een paard wat ruim en actief stapt. Draf is hij opwaarts, heeft hij veel kracht. Gaat ook mee naar de derde ronde.
Nummer 163, een paard met een voldoende edelhoofd, zou iets met neklengte mogen hebben. Het paard is wat zwaarder geworden in zijn hals, die komt wat dieper uit zijn borst. De bovenlijn is sterk, kruis is voldoende van lengte en ook van ligging. Het paard zou wat meer lengte in het voorbeen mogen hebben. In stap is hij voldoende ruim en ook voldoende door het lijf gestapt. In draf blijft hij wat traag en mag je het achterbeen meer te dragen brengen. Geen derde ronde deze keer. Nummer 85. Een paard met een heel mooi silhouet. Een heel rastypisch paard. Een veelfront, sterke bovenlijn, lang kruis. Ook een goed hard bedroogd beenwerk. Paard wat in beweging wel wat ruimer zou mogen zijn, ook in de stap. En in de draf zou je wat meer te dragen mogen komen. We hebben wel vertrouwen in het paard, want gezien zijn fokwaarde gaan we hem toch wel proberen op de derde ronde. Nummer 80. Een paard met een voldoende edelhoofd, heeft ook een voldoende lange hals, die ietsje diep uit de borst komt, goede schouderligging, voldoende sterk in de bovenlijn, vooral de lendenpartij zou ietsje sterker aangesloten mogen zijn. De kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard wat ruim stapt, makkelijk stapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook een goed krachtig achterbeen. Paard gaat mee naar de derde ronde. Hij wordt ook ster. Ja, en dan weten we meteen waar de eigenaren zitten. Hier achter ons. Mooie reactie. Ster en door. En Piet die doet met die derde ronde de voorrijdagen, denk ik. Goed, 4 hengsten, dames en heren, uit groep 4 maken we een opwachting tijdens de voorrijdagen. Die komen samen met de 5 hengsten van groep 3 nu binnen. En dan willen graag de fokkers en eigenaren vragen binnen te komen. In groep 4 waren dat de hengsten nummer 82, 95, 85 en 80. We gaan naar de huldiging. En uit groep 3 komen daarbij nummer 31, 157, 37, 91 en 134. Proficiat, fokkers, eigenaren. Dit wordt weer uw moment. Hier draait het om in de fokkerijen. Fokkerij highlights in uw fokkerijcarrière. Zoals hier op de KFPS Hengstenkeuring. Prachtige collectie komt binnen. Hengsten aan de groepen 3 en 4 die verder gaan. Ik zei het eerder al, in de zomermaanden voorafgaand aan het centraal onderzoek worden de geselecteerde hengsten uitgenodigd voor een 3-tal voorrijdagen waarbij ze onder het zadel gepresenteerd worden en door de hengstenkeuringscommissie wederom beoordeeld worden. De presentatie onder het zadel komt dichter bij het gebruiksstoel dan de presentatie aan de hand of los in de kooi. De eerste voorrijdag dit jaar staat alweer gepland in juni. Lindendames hebben daar allemaal weer vol mooie bloemen. Frank Fokkens, onze voorzitter van KFPS, dames en heren, zal de felicitaties overbrengen aan de mensen achter deze hengsten.
Ik zal ze nog één keer noemen, maar dan in de volgorde waarin ze ook gepresenteerd werden daar straks. Ik zou zeggen, gaat u maar bij uw hengst staan. Kijk even uit, sommige hengsten, het zijn allemaal nog jonge hengsten, zijn de beste temperamentvol, u zag dat. Dan zal onze voorzitter de hulde brengen, nummer 31, Ray Ben. Zoon van Nane 492 maal Jerke 434. Pia Frank fokte Ray Ben en is in bezit van Zomerstaten Mijn Sereland. Proficiat. Dan uit groep 3, catalogus nummer 157, Thijs van de Neshoeve. Zoon van Marcus 491, Ademary van Jesse 433. Fokt bij D. Groot, Wervershoofd, eigenaren SD Stables Mierlo en EBH van Onselen in Ansen. Uit die groep ook catalogus nummer 37, uitgenodigd voor de voorrijdagen. De hengst Tomke van de Hofstad, zoon van Marcus 491 maal Tjerk 328. Gefokt bij F. Alga in Oudega, eigendom van Hendrik Eppinga in Oude-Midden, Proficiat. Uit groep 3 afgevaardigd nummer 91, Tago van de Veenhoeve, van Mathies 504 maal Hartse 425, Fokker EF van W. Masterboek in Hank, eigenaar aan Thomassen uit Lunteren. En de laatste uit deze groep nummer 134, CTM van Ouwet 514 maal Taken 455. Fokkers aan Talsma, Oje van Marion in Hegebenkte, eigenaar Erbos in Bolsward. Vanuit groep 4, nummer 82, Vriend SA van Tiede 501, maal Standard 447, fokeigenaar A. van Derper in West-Vleteren. 95, Twan van der Raamsille van Teun 505 maal Johannes 484, fokeigenaar AGG Schrouwen uit Strijen. 85, Thijs van de Meulunteren, vader Teun 505, dan Johannes 484, fokeigenaar aan Thomassen Lunteren. Nummer 80, Tigo stal de Oergong van Ulbe 506 maal Hartse 425, fokeigenaar H. Vrieswijk in Huis. Dus 9 hengsten vanuit de groepen 3 en 4 afgewaardigd naar de voorrijdagen later dit jaar. En de mensen achter deze hengsten nogmaals gefeliciteerd. Oké, er is nog een lange weg te gaan. Deze hengsten hebben een opwachting gemaakt in de eerste bezichtiging in Harig. Waren uitgenodigd voor de tweede bezichtiging. We zijn er ook doorheen gekomen. En nu is het de presentatie tijdens de voorrijdagen. Nou, we hebben mooie plaatjes van onze fotografen. Agen, we willen nog even een mooi plaatje maken. Zo. Ja, en dan denk ik dat de hengsten de baan nog één keer rondstappen. Dan hebben we een mooie collectie hengsten hier bij elkaar. Met op dit moment, dames en heren, uit de eerste 4 groepen totaal 15 hengsten die worden uitgenodigd voor de voorrijdagen.
Zij moeten nog wel een spermaonderzoek laten uitvoeren en direct nu veterinair gekeurd worden. Mooie groep en nogmaals fokkers-eigenaren, alvast proficiat. Ja, en daarmee komen we aan het eind, dames en heren, van het morgenprogramma. We gaan even pauzeren, gaan er even tussenuit en beginnen met groep 5 om 12 uur. Ja mensen, we hebben er maanden naartoe gelegd en dan is het weer zover. De KNVBS Hengstenkeuring 2025. Mooi morgenprogramma. Interessant om de jonge hengsten te aanschouwen. Wat voor kwaliteit bezitten ze? Van welke waarde zullen ze uiteindelijk zijn voor het KNVBS stamboek? We gaan het allemaal meemaken. Het is een lange weg te gaan. Zeer spannend voor fokkers-eigenaren. En ik zou zeggen, geniet van het middagprogramma. Hengstenkeuringcommissie en als voorzitter Piet Bersma, bijgestaan door Corrie Terpstra en Ellen van Gastel, nemen een positie weer in. Ringmeesters zijn Harm van der Meulen, Rijn Hettinga en Pieter Landheer. En kunnen beginnen met groep 5. Binnenkomst van hengst nummer 58. Met een mooie tune van Koopmans geluid arriveert hier de eerste hengst uit groep 5 in de baan. In beeld zo dadelijk weer allerlei achtergrondinformatie van de hengsten. '58 dus. Number 58 now. Die nummer 8 van Funzigle, nummer 50, wie Tieme van Starking. Geboren op 4 februari 2022 als zoon van Ulbran 502. Moeder een stermerrie van de hengst Torben 466. Fokeigenaar Starking BV in Spannem. Ulbran 502, dan Torben 466 en dan Dries 421.
Als nummer 58 de Ulbran 502 maal Torben 466. 29. Kom binnen. Hengst nummer 29 nu. Catalogus nummer 29, nummer 29. 29, le numéro 29. Jesse HFB. Geboren op 7 februari 2022 als zoon van Tiemen 503 en een stermerrie van Reinder 452. Fokker G. Bosma, Twijzelerheide, eigenaar G. Bosma, Kollemer Zwaag. Tiemen 503, dan Reinder 452 en dan Niekle 309.
Kijken naar nummer 29, de Tiemen 503, maal Reinder 452. Binnenkomst nu van catalogus nummer 65. In groep 5, catalogus nummer 65 in de tweede bezichtiging. Het nummer 65 nu. Nummer 65, die nummer 65, le numéro 65. Ties van Bedum. Hengst is geboren op 14 maart 2022. Eveneens een zoon van Ulbrand 502. En een stermerie van Johannes 484. Gefokt bij C. van der Belt, Delungswaard. En in bezit van de familie Age Okkema Sirius Woune. Ulbrand 502, dan Johannes 484 en dan Rindert 406. Nou mensen, er was weer een applausje door bij het optreden van de nummer 65, de Ulbrand 502 maal Johannes 484. En die maakt plaats voor nummer 78.
Presentatie in de tweede bezichtiging van catalogus nummer 78. Nummer 78 in de keuringsbaan, nummer 78, nummer 78, nummer 78. Teken van het Suvel Stjelke. Is geboren op 5 juni 2022 van dezelfde vader als de voorhengsten Ulbran 502. Moeder een stermerrie van Johannes 484, de fokker G. Wiersma, Bornwert en de eigenarenfamilie Age Okkema Siegerswoude. Ulbran 502, dan Johannes 484 en dan Dries 421. Dag genieten van de jongste jaargang hengsten, dames en heren, de jaargang 2022. Dat was nummer 78 John van Ulbran 502 aan de merrie van Johannes 484. 244 is binnen. ...244 opgesteld, nummer 244, 244, 244, 244, Rutger D.J.
Hengst van 25 maart in 2021. Vader Ulbe 506. Moeder een ster sportmerrie van de hengst Standard 447. Gefokt bij E. Duin in Hemrik. En eigendom van Stephanie Dietrich in Marnetshagen in Duitsland. Dus Ulbe 506, dan Standard 447 en Dordtsen 420. U kijkt naar hengst nummer 244, zoon van Ulbe 506, maal Standard 447. Binnenkomst van de hengst nummer 145.
Voor de engste keuringcommissie ziet u de engste omschreven in uw catalogus onder nummer 145. 145, nummer 145. 145, Wins ZTS. Hengst van 14 maart 2022. Vader Challe 454. Moeder Kroon dubbel A van IJsse 489. Fokker eigenaar M.R. Zwart en M. te Schuren in urenterm. Dus Challe 454, dan IJsse 489 en Marten 377. Nummer 145. Ja, we worden opnieuw applaus, dames en heren. Ditmaal bij de presentatie van nummer 145, de Challe 454 maal IJsse 489. Binnenkomst van nummer 73.
Tweede bezichtiging van hengst nummer 73 nu, nummer 73, nummer 73, nummer 73, le nummer 73. Timo van de Herdershoeve. Hengst van 17 mei 2022. Eveneens een zoon van Obran 502. Gefokt door de modelsport Triple A-merrie van Johannes 484. Fokkers-eigenaren F en J Herder in Wijnjewoude. Dus Obran 502. Vervolgens de hengsten Johannes 484 en Standard 447. Was de laatste in deze groep, nummer 73, de Ulbrand 502 maal Johannes 484. Kent de procedure. De hele groep komt binnen. Spannende momenten, dames en heren, als je fokker eigenaar bent van een van deze hengsten. Gaat zo dadelijk weer de voorzitter van de hengstenkeuringscommissie, Piet Bergsma, de uitslag verzorgen. Piet Bergsma samen met Corrie Terpstra en Ellen van Gastel, onze hengstenkeuringscommissie.
Onze buitenlandse gasten kunnen gebruik maken van een vertaal-headset. Hengskeuring is via livestream bij Omroep Friesland te volgen in 5 talen. In het Duits, vertaald door Lisa Weekman. In het Engels met Kelly Verbeen. In het Spaans met Ingeborg Vink. In het Frans met Jean-Tho Chaneux. You can order your headset for the translation at the KFPS stand in the shopping village. Ja mensen, we gaan naar de uitslag van de 5e groep tweede bezichte hengsten. Luistert u mee, zou ik zeggen. Eerste groep naar de middag. Ik heb nummer 58 voor me staan. Een hengst met een edelhoofd, een voldoende lange hals. Die ook voldoende verticaal gesteld is. Lange schouder in de bovenlijn, op de lendenpartij misschien ietsje strak. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Het paard heeft voldoende kwaliteit in de benen, is licht sabelbenig. De stap was ruim en makkelijk door zijn lijf gestapt. In draf is hij voldoende opwaarts en heeft hij ook voldoende ruimte. Krijgt een kans bij de voorrijdagen. Nummer 29. Paard wat moeilijk te beoordelen is. Is wat druk. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft ook een iets verticale hals. Goede schouderlegging. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het paard is wat neerwaarts gebouwd. En is wat sabelbenig. In de stap hebben we hem niet kunnen beoordelen. Hij heeft niet anders gedaan dan dribbelen. In draf blijft hij wat neerwaarts. Is hij wat traag in het achterbeen en mag hij meer te dragen. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 65 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende lange hals die wat zwaar en diep uit de borst komt. Schouder is goed van ligging. De bovenlijn is het paard voldoende sterk. De lendenpartij zou iets mooier aangesloten mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Het paard zou iets meer voorbeeldlengte kunnen hebben. In stap is hij wat kort. Dan zou hij wat taktmatiger mogen stappen. In draf is hij opwaarts. Heeft hij veel buiging en veel zweefmoment. Maar vanwege stap en exterieur gaat hij niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 78 is een hengst met een lange hals. Die wat iel is, heeft een goede schouderlegging. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Hij is wat gerekt in het middenstuk. In de stap
zou je wat meer tact en wat meer kracht in het achterbeen mogen hebben. In draf is hij opwaarts en heeft hij veel ruimte, maar vanwege het middenstuk en de stap gaat hij niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 244. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Het zou wat meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte, iets horizontaal. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Het kruis is ook voldoende van lengte. Het voorbeen is voldoende van lengte, ook van kwaliteit. Het paard is sabelbenig. De stap is kort en zou daar ook weer meer tact in mogen hebben. In draf blijft hij wat op de voorhand. En ook daarin heeft hij af en toe tactverlies. Het paard gaat niet mee naar de voorrijdagen en wordt ook geen ster vandaag. Nummer 145 is een paard met veel front, iets onderhals. Hij heeft wel een lange hals, een schuinschouder. In de rug zou je wat sterker mogen zijn. Het paard zou iets meer kwaliteit in het achterbeen mogen hebben, is wat foos in het achterbeen. En ook de bewegingsafloop van het voorbeen zou wat correcter mogen zijn. De stap is voldoende ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf is hij voldoende opwaarts, maar mag hij meer lichaamsgebruik hebben. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 73, dat is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Paard met veel front, een lange hals, een goede schouderligging. Ook in de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruis is wat hellend, wel voldoende van lengte. Paard heeft een voldoende lang voorbeen, is licht week gekoot aan dat voorbeen. Paard wat ruim stapt en goed door zijn lijf stapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij een heel goed achterbeengebruik. Paard gaat mee naar de voorrijdagen. Ja, dames en heren, uit groep 5 2 hengsten naar de voorrijdagen. Nummer 58 en nummer 73 worden uitgenodigd voor de voorrijdagen. Ik herhaal, nummer 58, nummer 73. Huldiging van deze 2 hengsten doen we na de volgende groep. We zijn toe aan groep nummer 6. Vast een compliment aan onze medewerkers. Het loopt gesmeerd vandaag, mooi op tijd. Nou, op een minuutje, nou, daar kijken we niet op. Nummer 25 in de tweede bezichtiging. Nummer 25, nummer 25. Nou, die nummer 25, nummer 25. Tiemen van Jonkershuizen. Hengst geboren op 12 april 2022. Zoon van Alwin 469. En een sterrenmerking van de hengst Hanke 482. Fokker C. Nieboer in Tjerkwert. En in een eigendom van A. Duiven-Lettinga uit Hartwend. Alwin 469, dan Hanke 482 en dan Hengse 354. We zijn begonnen met groep 6.
zag de presentatie van hengst nummer 25, de Alwin 469 maal Heinke 482. Binnenkomst van nummer 83. En dan nu door met nummer 83. Catalogus nummer 83 in de tweede bezichtiging. Nummer 83, die nummer 83, Tor Palermo RP. Hengstgeboren op 21 maart 2022. Eveneens een zoon van Alwin 469, gefokt uit een stermerrie van Pier 448. Fokker, eigenaar Rosanne Palermo in Oude Mirdum. Dus Alwin 469, dan Pier 448 en dan Gradus 356.
Gepresenteerd werd nummer 83, de Alwin 469 maal Pier 448. Binnenkomst nu van hengst nummer 120. Hengst nummer 120 in de tweede bezichtiging. Nummer 120, 120, 120, Victor Stal de Oergong. Geboren op 14 maart 2022 als zoon van Walter 513. Wordt een sterrenmerrie van de hengst Standard 447. Fokker en eigenaar A. Zwaagman in Huins. Dus Walter 513, dan Standard 447 en Teunis 332.
Kijk naar nummer 120, een zoon van Wolter 513 uit de merrie van Standard 447. Binnenkomst van nummer 86. Hengsten ingedeeld in de 6e groep voor de tweede bezichtiging. In de keuringsbaan nummer 86 nu. Nummer 86. De nummer 86. De nummer 86. Tycho M. Ter wereld gekomen op 8 april 2022 als zoon van Menne 496. Moeder een stermerrie van de hengst Dortsen 420. Fokker P.L. Nendels in Hoenzaandriel. Eigenaar J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. Menne 496, dan Dortsen 420, Peke 268.
U zag de tweede bezichtiging van hengst nummer 86, een zoon van Menne 496 maal Dortsen 420. Entree nu van catalogus nummer 14. Het optreden nu van hengst nummer 14. Nummer 14 is binnen Toren van de Waaldijk. Nummer 14, nummer 14, de nummer 14. Geboren op 12 maart 2022 van de hengst Wander 512 aan een stermerrie van Rindert 406. Fokker en eigenaar Willem Houterman in Ossenzeil. Dus Wander 512. Dan Rindert 406 en Olrik 383.
Kijk naar nummer 14, een zoon van Waander, 5-1-2 maal Rindert 4-0-6. Komt nu binnen nummer 262. ...262, 262, 262, 262, TIS VDB. Hengston 16 mei 2022, ook een zoon van Waander, 5-1-2. Moeder Stermerrie van Hengst, Rindert 406, gefokt door H.A.J. van Bussel uit Ommel. Eigenaren S.D. Stables in Mierlo en Jeffrey en Marianne Maas in Lexington. Waander 5-1-2, daarachter Rindert 406 en dan Teunus 3-3-2.
was de presentatie van nummer 262, de zoon van Wander 512 maal Rindert 406. De laatste nu, nummer 98. Na de bekendmaking van deze zesde groep jonge hengsten, dames en heren, gaan we weer even huldigen. Uit groep 5 de eigenaren en fokkers van de nummers 58 en 73. Kijken wat daarbij gaat komen uit groep 6. En dan hebben we nog 2 groepen te gaan. Nummer 98 nu, nummer 98, nummer 90 en nummer 98, 98, Jonger van Wetterzicht. Hengst van 27 maart 2022 is een zoon van Vonger 478. Moeder en stermerrie van de hengst Tjalle 454. Fokkers eigenaren GGF van Dijkhuizen en MG Griffioen uit Vollega. Vonger 478, dan Tjalle 454 en dan Nano 372.
Ja, op deze KFPS-keuring kijken we naar de laatste hengst in groep 6, catalogus nummer 98, de Vonger 478 maal Tjalle 454. U kent inmiddels de procedure, hele groep komt binnen. Spannend muziekje nu al, spannend voor fokkers, eigenaar, de mensen achter deze hengsten, want zo dadelijk gaat de voorzitter Piet Bersma, voorzitter van de hengstenkeuringscommissie, mede namens collega's Corrie Terpstra en Ellen van Gastel, weer de uitslag bekendmaken. Ze kijken nog één keer de groep aan en komen dan met het resultaat. En dan gaan we huldigen mensen achter de hengsten die doorverwezen worden naar de voorrijdagen uit de groepen 5 en 6. Hengstenkeuringscommissie is eruit. We gaan de uitslag van groep 6. Nummer 25. Een hengst met veel front, een edel hoofd, met een goede schouderligging, sterke bovenlijn, kruis is een beetje hellend. Voorbeen is goed van lengte, ook het achterbeen is
zou iets harder en droger mogen zijn. De stap is voldoende ruim. Zou iets meer lichaamsgebruik daarbij kunnen hebben. In draf is hij opwaarts en heeft hij veel souplesse in zijn lijf. Krijgt ook een kans op de voorrijdagen. Ik geef ze allemaal wel de kans naar de voorrijdagen, maar het is natuurlijk wel mits veterinair goedgekeurd. Nummer 83. Een luxe hengst, een hengst met veel front, schuin schouder. In de bovenlijn is hij voldoende sterk, het kruis is voldoende lengte, het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat ruim stapt en goed door zijn lijf stapt. In draf is hij opwaarts en heeft hij heel veel souplesse in zijn lijf. Ook deze gaan we proberen op een voorrijdagen. Nummer 120. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Maar heeft een voldoende lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. Ook in de bovenlijn is paard voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. Paard wat in stap ruim is en in draf is hij opwaarts. Heeft hij een heel goed voorbeengebruik en het achterbeen wordt goed ondergeplaatst. Ook deze nemen we mee naar de voorrijdagen. Nummer 86, ook een hengst die iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals, die ook goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in de bovenlijn. Voor de lendenpartij zou hij iets sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte en goed van ligging. Paard wat ruim stapt, iets een onnatuurlijke beweging in het voorbeen heeft. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel ruimte en het achterbeen wordt goed ondergeplaatst. Ook deze gaan we proberen op een voorrijdagen. Nummer 14. Een hengst met een voldoende edelhoofd. De hals is iets zwaar, komt wat diep bij de borst. De bovenlijn is mooi vloeiend, mooi aan elkaar overlopend. Het kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard is licht sabelbenig, maar in stap, zo zie je hem zo graag stappen. Het paard is ruim in stap. Heeft veel lichaamsgebruik daarbij. In draf is hij opwaarts, is hij goed gedragen. Ook deze gaan we proberen op de voorrijdagen. Nummer 262. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Kruis is lang, maar ietsje hellend. Het paard is wat onderstandig. Heeft een voldoende lang voorbeen. Licht weekgekomen aan het voorbeen. Het paard stapt ruim en heeft daar ook bij veel lichaamsgebruik. In draf is hij opwaarts en is hij voldoende gedragen. Ook deze gaan we proberen op een voorrijdagen. Nummer 98. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals. Schouder ligt er goed in. Ook in de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is wat hellend. Voorbeen is voldoende van lengte. Het paard is iets stijl gekoten uit het achterbeen. Zou ook iets droger en harder in het achterbeen mogen zijn. In stap is hij voldoende ruim. Maar in draf is hij voldoende opwaarts. En gaat hij ook, gebruikt hij zijn achterbeen goed. Zet het er goed onder. Ook deze, met veterinair allemaal goedgekeurd, gaat mee naar de voorrijdagen. Nou, prachtige groep. Alle hengsten doorverwezen uit groep 6 naar de voorrijdagen. Die zullen dus terugkeren nu, samen met de nummers 58 en 73 uit groep 5. Gaan naar de huldiging van de Fokkers-eigenaren. Fokkers-eigenaren, kom erbij.
Prachtige collectie, dames en heren. Binnenkomst van de hengsten die een stap verder zijn gekomen. Een etappe verder, zullen we maar zeggen. En uitgenodigd worden op de voorrijdagen later dit jaar. U ziet er uit de vijfde groep nummer 58 en nummer 73. En uit groep 6, 25, 83, 120, en dan 86, 14, 262 en 98. Oh. En namens het algemeen bestuur zal de heer Wim Pak de bloemen dadelijk gaan uitreiken. Bijgestaan onze bloemendames, onze lintendames. En dan komt de hele rij van fokkers-eigenaren de baan in. Dit is jullie moment. Hier hebben we weer maanden naartoe geleefd. De eerste bezichtiging in Harig. Tweede bezichtiging hier in het WTC Expo in Leeuwarden. Lach op het gezicht bij de fokkers-eigenaren. Pak uw moment. Aangewezen 58 teamen van Starking, van Ulbrand 502 en Torben 466. Fokkers-eigenaren Starking BV in Spannen. En dan uit die groep nummer 73, Timo van Herdershoeve, zoon van Ulbrand 502, en de merrie van Johannes 484, fokkers-eigenaren F en J Herder in Wijnjewoude. En dan bloemen voor de mensen achter de nummer 25, Tiemen van Jonkershuizen, zoon van Alwin 469 uit de merrie van Heinke 482, Seniboer in Tjeckwet, de fokker, Aduiven Lettinga Hartwet, eigenaar. Hengstenkeukencommissie sluit zich aan bij de huldiging. '83 zien we dan Tor Palermo RP, een zoon van Alwin 469 uit de merrie van Pier 448. Fokt en in bezit van Rosanne Palermo, Oude Mirdum. Daarnaast de 120, Victor Stal de Oergong, Wolter 513, maal Stendert 447, fokker-eigenaar Zwaagman uit Huins. 86, Tigo N. Zoon van de Hengste Menne 496, uit de Dordtsen 420, Merrie. PL Nendels staat er ook als fokker, eigenaar JJA Vrolijk uit Ommeren. Wim Bak namens het algemeen bestuur. Schud de handen, mooie woorden en een fraaie bos bloemen. Dan staat op stel nummer 14. Toren van de Waaldijk, zoon van Wander 512 uit de merrie van Rindert 406. Fokker-eigenaar Willem Hamterman Assenzeil.
Daarnaast nummer 262, Ties VDB. Vader Wander 5-2 maal Rindert 406. Fok door H.A.J. van Bussel uit Ommel. Eigenaren SD Stables Milo en Jeffrey Marianne Maas in Lexington. Ja, en er staan Gert van Dijkhuizen en Margriet Griffioen, dames en heren, bij hengstnummer 98. Tjonger van Wetterzicht, zoon van Vonger 478. En de merrie van Tjalle 454. Combinatie van Dijkhuizen, Griffioen, volg aan. Fokkers, eigenaar. Nog even mooie plaatjes van onze fotografen. Gaan de hele rij langs. Gert, even lachen, zegt Johanna. Als Johanna dat zegt, dan moet je wel. Nou, mooi moment. Nogmaals van harte Proficiat Fokkers-eigenaren achter deze prachtige collectie hengsten die we terug gaan zien deze zomer tijdens de voorrijdagen. Super. Ja, Fokkers-eigenaren gaat weer een positie innemen. En dan gaan we door met groep nummer 7. Hengsten die aangewezen zijn voor de voorrijdagen is altijd onder voorbehoud van het sperma-onderzoek. En dat kan nog tot 15 mei aanstaande. Zoals de voorzitter net al zei, de veterinaire keuring direct na aanwijzing van de tweede bezichtiging. De uitslag volgt maandag 13 januari. En dat wordt weer gecommuniceerd via de site www.kfps.nl. Groep 7, de eerste kom binnen. Binnenkomst van nummer 208. In deze groep, dames en heren, met nummer 208 uit uw catalogus. Nummer 208 is binnen nummer 208. De Saint-Louis Tibbe is geboren op 18 april 2022 als zoon van Omer 493. Komt uit een stamboekmerrie van Arnold 471. Fokker G. Dijkstra in Kookster-Tille. In Eigenloopmanstrijk Galloper in Berkel en Roderijs. Omer 493, dan Arnold 471 en Beert 411.
Nieuw op de hengstkeuring vandaag, dames en heren, primeur is dat 5 KFPS stamboekhengsten vanmiddag te wonderen zijn in de dressuurbaan. Een hele mooie kuur op muziek. Dat doen we na afloop van deze tweede bezichtiging. We zijn begonnen met 208. U zag de zoon van Ommer, 493 maal Arnold, 471. 109 nu. Hengst nummer 109. 109, Sandef, Sibanj AR. Is van 9 april van het jaar 2021. Er is een zoon van Wieboud 511. Uit een sterpreferente dubbele aanmerking van de hengst Tjalle 454. Fokkeregenaar Aange Okkema en de familie R.S. Visser in Burdaard. Dus Wieboud 511, dan Tjalle 454 en dan Nikle 309.
Presentatie was dit van nummer 109, de Wieboud 511, Malchalle 454. We gaan door met catalogus nummer 22. Hengst nummer 22 nu. 22 in de tweede bezichtiging. Nummer 22, nummer 22, de nummer 22. VOF van de Waaldijk. Hengst van 19 maart 2022. Zoon van Waander 512. De stermerrie van de hengst Sipke 450. Fokker en eigenaar is Willem Houterman in Ossenzijl. Dus Waander 512. Daarachter Sipke 450 en Timon 456.
Gepresenteerd werd hengst nummer 22, een zoon van Wouter 512 uit de merrie van Simke 450. Inmiddels binnengekomen nummer 112. In de catalogus was er een kleine verwisseling. De nummer 112 is verwisseld met nummer 111. Dus wat bij 111 hoort, is 112. Vertaalsters en vertaler zullen dat ook even duidelijk uitleggen, denk ik. Opstelling van 112, 112, 112, Timon D.J. Hengst geboren op 27 januari 2022. Vader is Wieboud 511. Moeder een stermerrie van Tjanne 454. Fokker-eigenaar A.P. de Jager in Nuis. Kijk, op het scherm hebben ze 112 neergezet, maar dan moeten ze even kiezen voor nummer 111, want dat was omgedraaid in de catalogus. Is dus van de Wieboud 511 maal Tjanne 454. Dus de hengst heeft nummer 112, maar de gegevens vindt u bij 111. Op het scherm klopt nu de afstamming, maar niet de naam. Het is Timon D.
Gepresenteerd werd Timon D.J., de zoon van Wieboud 511 uit de merrie van Janne 454. Binnenkomst van hengst nummer 118. ...118 in de keuringsbaan, 118, 118, die nummer 118, 118 Ties van HMV. Geboren op 3 mei 2022, als zoon van de hengst Auwert 514, uit een stermerrie van Epke 474. Gefokt bij Vriesenstal van HMV in Olst. Geregistreerd op naam van Volmer Lunteren. Auwert 514, dan Epke 474 en dan Lodewijk 431. Tweede bezichtiging zag u van de nummer 118.
10e Auwert 514 maal Epke 474. Volhengst komt binnen door met nummer 115. In de keuringsbaan nummer 115. 115 Tabe. Tabe is van 19 juni 2022. De vader Wieboud 511. De moeder Stermerrie van Esche 489. Hengst werd gefokt door ALH Effink in Enter. En in bezit van de familie Age Okkema uit Siegerswoude. Dus Wieboud 511, dan Esche 489 en dan Tjalle 454.
Dat was hengst nummer 115, de zoon van Wieboud 511, maal Eijse 489. Gaan we weer naar de laatste hengst van groep 7. Nummer 124 maakt zijn opwachting. Wel, dames en heren, tweede bezichtiging van hengst nummer 124 nu. 124, 124, 124, Victor van Stal Vrolijk. Hengst geboren op 18 februari 2022. Zoon van Auwert 514, uit een kroon dubbel A-merrie van hengst Epke 474. Fokker-eigenaar JJA Vrolijk uit Ommeren. Dus Auwert 514, dan Epke 474 en dan Norbert 444.
De laatste, nummer 124, een zoon van Auwert 514 uit de merrie van Epke 474. Groep 7 komt binnen, zo dadelijk ongetwijfeld met een mooie tune van het team van de firma Koopmans. Ik hoor hem alweer. Enerverende momenten, dames en heren. Prachtig om die groep bijeen te zien. Jonge hengsten, ingedeeld in de 7e groep. We hebben straks nog 1 groep te gaan. Dan pauzeren tot 4:30. 4:30, dames en heren, de KFPS stamboekhengsten in een kuur op muziek. 5 KFPS stamboekhengsten gaan vanmiddag een kuur voor u laten zien. En dan begint 4:30. Hengstenkeuringcommissie is eruit. We gaan naar de uitslag van groep nummer 7. Gehoord door de voorzitter van de Hengstenkeuringcommissie. Piet Bersma doet dat mede namens collega's Corrie Terpstra en Ellen van Gastel. Nummer 208 is een heks met veel front, voldoende edel hoofd, wat zwaar in zijn kaken.
Heeft een goede schouderligging. Het paard is ietsje neerwaarts. In de bovenlijn zou hij misschien ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. De stap is voldoende ruim en in draf zou je iets meer te dragen mogen komen. Maar we nemen hem mee vanwege bloedspreiding. Hengst nummer 109. Paard wat iets edeler in zijn hoofd mag zijn. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruis is ook voldoende van lengte. Het paard heeft een lang voorbeen. De stap zou je wat meer ruimte mogen maken. In draf is hij voldoende opwaarts en wat gedragen. Ook deze hengst gaat vanwege bloedspreiding mee naar de voorrijdagen. Nummer 22 is een hengst met veel front. Zou iets meer nek mogen hebben. Ietsje zwaar in de hals. De schouder is wat stijl. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is ook voldoende van lengte en ietsje hellend. Het voorbeen is voldoende van lengte. Het paard is licht sabelbenig. De stap zou je wat meer tact in mogen hebben. In draf blijft hij wat op de voorhand en zou je meer te dragen mogen komen. Deze gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 112, een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een veel front, een lange hals, goede schouderligging, sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard heeft een lang voorbeen, bijna op tafel. En in stap is hij voldoende ruim, in draf heeft hij een sterk achterbeen wat goed wordt ondergeplaatst en het voorbeen zet hij goed weg. Deze gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 118. Een paard met een voldoende edel hoofd, heeft veel front, een lange hals. Schouder is ietsje stijl, in de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruis is lang, maar wat hellend. Het paard heeft ook een voldoende lang voorbeen, is wat sabelbenig. De stap is voldoende ruim, maar zou daarin iets meer tact mogen hebben. Op de draf blijft hij wat op de voorhand, zou je wat meer ruggebruik mogen hebben en mag je meer te dragen. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 115. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is ietsje zwaar in die hals, die wat diep uit de borst komt. De bovenlijn is voldoende sterk, het kruis is wat kort. Paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. De stap zou wat ruimer mogen en ook iets meer tact in die stap. De draf is ruim, maar zou iets meer te dragen mogen. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 124 is een hengst met veel front, een lange hals, goede schouderligging. Het bovenlijn is hier wat strak op de lendenpartij. Het kruis is lang, maar wat hellend. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. De stap is voldoende ruim, maar zou wat actiever mogen zijn in die stap. In draf blijft hij wat op de voorhand, mag je meer te dragen en mist daarin wat souplesse. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Ja, dit staat verkeerd in de catalogus, maar het is 112. Nummer 111 komt vrijdag. We hebben samen wat uitgenodigd worden. De nummers 208, 109 en de verwisseling in het programma. Hier gepresenteerd onder nummer 112, maar het was Timon D.E. van Wieboud 511 van Challe 454 van AP de Jager in Nuis. Laatste groep voor vandaag, groep 8.
Groep 8, binnenkomst van catalogus nummer 103. Ja, dames en heren, tot nu toe 27 hengsten uitgenodigd voor de voorrijdagen. Waarin in groep 8 met nummer 103, 100 draait Saint-Ouen, Epke Wen. Geboren op 25 mei 2022 als zoon van Epke 474. Maar de stermerrie van Alwin 469. Gefokt bij AP van de Ven in Winkel. Eigenaar Jos van den Broek in Harsen. Dus Epke 474. Dan Alwin 469 en dan Uldrik 457. Na de bekendmaking van deze laatste groep gaan we weer eigenaar en fokkers daarbij betrekken bij de huldiging. En dan is er pauze tot 4:30. 4:30 een uniek moment, een primeur. 5 KFPS stamboekhengsten zullen vanmiddag een kuur op muziek uitvoeren. 4:30 gaat dat beginnen. Eerste hengst hebben we alweer gezien. Nummer 103 was dit van Epke 474 maal Alwin 469. Gaan door met catalogus nummer 57.
In deze tweede bezichtiging de hengst onder nummer 57 vermeld in de catalogus. Nummer 57. 57 Tije VDM. Geboren op 19 april 2022. Eveneens een zoon van Epke 474 uit een sterk dubbel A-merrie van de hengst Uldrik 457. Gefokt bij S.J. van der Meulen, Siegerswoude, eigenaar T. de Boer in Sint-Johannesga. Dus Epke 474, dan Uldrik 457 en dan Tieme 398. Gepresenteerd werd hengst nummer 57, de zoon van Epke 474 maal Uldrik 457. Loopt perfect vandaag. Binnen is nummer 88.
Ja, we gaan u de gegevens nog een keer meegeven van nummer 88. Nummer 88 opgesteld, 88, 88, 88, Ulke van Stal-Vrolijk. Hengstgeboren op 29 april 2022 als zoon van Epke 474. En een stermerrie van Johannes 484, fokker-eigenaar JJA Vrolijk in Ommeren. Epke 474, dan Johannes 484 en dan de hengst Wiemer 461. Dat was de presentatie van hengst nummer 88, een zoon van Epke 474 maal Johannes 484. Nummer 28 nu.
Hengst nummer 28. Nummer 28 in de keuringsbaan. Nummer 28. Nummer 28. De nummer 28. Royal A. Geboren op 6 juni van het jaar 2021. Het is een zoon van Tiemen 503. Fokt uit een sterke sportmerrie van de hengst Gjalt 426. Fokker-eigenaar J. Anker uit Linschoten. Tiemen 503, dan Gjalt 426 en Ulbert 390. Het was hengst nummer 28, een zoon van Tiemen 503 uit de merrie van Gjalt 426. Binnenkomst van nummer 138.
Tweede bezichtiging van hengst nummer 138. 138 is binnen. 138, 138, Jimmy van de Meijkade. Geboren op 9 juni in 2021. Zoon van Tjebbe 500. Uit een kroon dubbel A-merrie van hengst Jouwe 485. Fokkers eigenaren W.E. Lokhorst en mevrouw Aan Bloemendal uit Ederveen. Tjebbe 500, dan Jouwe 485 en dan Dartsen 420. Ja, we hoorden weer applaus, dames en heren, bij de presentatie van de nummer 138. De zoon van Tjebbe 500, maal Jouwe 485. Nou, die is de baan alweer uit.
En de nummer 302 komt binnen. Ja, voor de hengstenkeuringcommissie staat hengst nummer 302. 302, 302, Tjerk van de Meijkade. Is van 25 maart 2022, betreft een zoon van de hengst Fouke 520 uit een stermerrie van Nane 492. Fokker eigenaar W.E. Lokhorst Ederveen. Fouke 520, dan Nane 492 en dan Beert 411.
Nummer 302 verlaat de baan, de zoon van Fouke 520, Manane 492. We gaan naar de laatste hengst in de tweede bezichtiging van vandaag. Binnenkomst van nummer 149. Vanmiddag om 4:30, dames en heren, een primeur op de KFPS hengstenkeuring. De KFPS stamboekhengsten, het zijn er 5 totaal, zullen zich presenteren in een kuur op muziek. Het begint om 4:30. Vanmiddag kunnen we kijken naar Murk 540, naar Friso 518, Boet 516, Arend 515 en Jeroen 535. Komt een kampioen en een reservekampioen uit. Laatste, nummer 149, 149, 149, Valentijn Dolde Landschap. Hengst van 5 mei van 2022 is een zoon van Tiede 501. Komt uit een stermerrie van de hengst Maurus 441. Fokker A.E. Aardink in Kring van Dort. Een eigendom van Rosanne en Palermo. Dus Tiede 501, Maurus 441 en dan Gradus 356. Hengst dus een Amerikaanse eigenaresse, Rosanne Palermo, Eri, the owner of the number 149 from the USA.
Als de laatste van vandaag, nummer 149, betreft een zoon van Tide 501 uit de merrie van Maurus 441. Nou gaan we al die mooie hengsten nog een keer terug verwachten. De hengst ingedeeld in de 8e en laatste groep van vandaag. Zo de bekendmaking welke hengsten vertrekken richting de voorrijdagen in 2025. En als dat bekend is, dan gaan we nog een keer fokkers-eigenaren even in het zonnetje zetten, want dat verdienen ze. Misschien nog een keer benadrukken dat er 2 mitsen zijn. Spermaonderzoek kan nog tot 15 mei. En de veterinaire keuring die direct na de aanwijzing van deze tweede bezichtiging plaatsvindt. Uitslag volgt komende maandag. Dit wordt gecommuniceerd op www.kfps.nl. Ja, en de regie is strak in de handen van onze ringmeesters Harm van der Meulen, Rijn Hettinga, Pieter Landheer. Ze hadden het tempo er prima in, zodat we mooi op tijd zijn.
Ja, dames en heren, gaan naar de uitslag van de laatste roep. Allereerst, voordat ik de uitslag geef, wil ik toch mijn waardering uitspreken voor het voorbrengen van de paarden. Het is redelijk in goede rust gegaan. Ook u als publiek was fijn aanwezig, maar rustig. Geen gekke dingen. En ook de organisatie. Het is lastig als mensen ziek zijn en het kantoor is niet helemaal vol bezet om een hengstenkeuring te organiseren. Maar chapeau voor wat hier staat. En dan begin ik. Wij hebben vandaag genoten, ik hoop u ook. We hebben een aantal hele goede hengsten gezien. Dat belooft weer wat voor de toekomst. We gaan nu nummer 103 bespreken. Nummer 103 is een hengst met veel front. Zou in het hoofd iets edeler mogen zijn. Heeft een iets steil schouder. Een sterke bovenlijn. Een lang kruis wat ietsje hellend is. Een lang voorbeen. Mooi correct gebouwd paard. De stap is ruim en goed door zijn lijf. In draf zou je iets meer te dragen mogen komen. Maar we nemen hem wel mee voor de voorrijdagen. Nummer 57. Ook een hengst met veel front, ook voldoende lengte in die hals. Heeft een goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Het kruis is een beetje hellend. Voldoende lengte in het voorbeen, ook een jeugdig paard nog. Hij is licht strak op een ellende partij. De stap is ruim en goed door zijn lijf gestapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 88, een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange hals die ietsje dieper in de borst komt. Goede schouderligging, sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Een lang voorbeen, paard wat in stap nog wel wat moeite had. Hij zou wat ruimer moeten stappen. Maar in draf is hij opwaarts, heeft hij ook een heel goed achterbeengebruik. Vandaar dat we hem ook meenemen naar de voorrijdagen. Nummer 28 is een luxe hengst, ook edel in zijn hoofd, lange hals met veel kap. Ook een goede schouderligging. In de bovenlijn zal hij ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Ook het voorbeen is voldoende van lengte. Kwaliteit in het achterbeen is ook voldoende. De stap is bij dit paard een probleem. Hij is erg kort en zou daar meer tact in mogen hebben. In draf heeft hij voldoende ruimte en ook voldoende dragend vermogen. Maar vanwege stap gaat hij niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 138, ook een hengst met veel front, iets zwaar in die hals, heeft een sterke bovenlijn, op een lendenpartij ietsje strak. Kruis is goed van ligging, ook van lengte. Het voorbeen is ook voldoende lang. Paard wat in stap voldoende ruim is, in draf is hij opwaarts, heeft hij veel buiging in het achterbeen, gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 302. Een hengst ook met veel front, veel kap. Ietsje zwaar in de hals, een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Ook de beenwerk is goed van kwaliteit. De stap is ruim en goed door zijn lijf gestapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel ruimte. Gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 149 is een hengst die luxe van type is. Heeft ook een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals die goed geplaatst is, verticale hals. Ook een voldoende sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte. Een lang voorbeen, paard wat in stap, soms nog wel eens wat moeite met de tact en met de
lengte had. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook voldoende achterbeengebruik. We gaan hem proberen in de voorrijdagen. Dat was het voor vandaag. Tot morgen. Ja, dankjewel Piet Bergsma, dankjewel Enne van Gastel, Corrie Terpstra, de hengstkeuringcommissie. 6 hengsten, dames en heren, aardgroep 8. Ga richting de voorrijdagen. Ze komen zo dadelijk binnen met de 3 hengsten, daarbij aardgroep 7. We hebben weer fokkers, eigenaren uitnodigen om ook binnen te komen. Dus aardgroep 8, nummer 103, nummer 57, nummer 88, nummer 138, nummer 302 en nummer 149. We gaan naar de huldiging van de aangewezen hengsten, groep 7 en 8, met fokkers en eigenaren. Onze voorzitter Frank Fokkens, dames en heren, gaat zo dadelijk weer bloemen overhandigen. Dit, dames, vergezellen Frank. Dat zijn vandaag Moni van Aspa van de Tol en Rita Rijngaas. Ziet er weer super mooi uit. Hoort er allemaal bij. Friese cultuur hier in het mooie Friesland. We gaan ze binnenhalen, de hengsten die door mogen vanuit groep 7 en groep 8. En straks de stamboekhengsten in de vuur op muziek. 4:30. Frank Carloos presenteert dan Murk 540. Gosse Pieter Henninga met Friso 518. Sabine van Oelhorst met Boet 516. Rijke Moede met Arend 515. En Mark Petersma met Jeroen 535. Een uniek moment. En daar zijn ze in volgorde van de presentatie. Prachtige groep hengsten. Als ik wel heb, hebben we totaal 33 door naar de voorrijdagen. Fokkers, eigenaren, verzamelt u zich en dan mag u zo dadelijk als de hengsten stel opgesteld binnenkomen. Maar kijk wel even uit. Altijd spannend, zo'n grote groep hengsten bij elkaar. Dit is het moment van de mensen achter deze hengsten, de fokkers, eigenaren. Voorzitter Frank Fokkens, dames en heren, in ons midden, met bloemen, met mooie woorden en een handdruk. De groep mensen achter deze hengsten. We beginnen met nummer 208. Tibbe, zoon van Omer 493. Dan Arnold 471, gefokt bij G. Dijkstra, coach Tinnen. In bezit van Stoetrijk Galloper in Berkel en Roderijs. 208 staat als eerste opgesteld. En de mensen achter de hengst graag in de piste. Dank u. Roldook van de Hengstenkeuringcommissie.
Daarnaast vinden we nummer 109, Sieboud A.R. Zoon van Wieboud 511, uit de merrie van Challe 454, fokkers-eigenaren Aange Ockema en de familie Visser in Beurdaard, proficiat. 112 daarnaast Timon D.J., ook van Wieboud 511, uit de merrie van Challe 454, fokker-eigenaar A.P. de Jager in Nuis. (103) uit groep 8. Upke Van, zoon van Epke 474, maal Alwin 469. Gefokt bij AP van de Ven in Winkel, Jos van de Broek in Horsen, eigenaar. (57) Tijen VDM, een zoon van Epke 474 maal Uldrik 457, gefokt bij SJ van der Meulen, Siegerswoude, Bergenopman T. de Boer, Sint-Johannesgaan. 88. Ulke van Stalbrodek, zoon van Epke 474 maal Janus 484, fokker-eigenaar JJA Vrolijk Ommeren. 138. Jimmy van de Mijnkade van Tjebbe 500 maal Jouwe 485. Als fokkers-eigenaren W.E. Lokhorst en mevrouw Bloemendal Ederveen. 302. En als Jack van de Mijnkade, zoon van Voeke 520, maal Nane 492. Ook gefokt en in bezit van de familie Lokhorst, Ederveen. Prachtige dag. We staan niet allemaal op die volgorde. Volgende hengst heb ik al gehad, dacht ik. En dan hebben we nog 149. Valentijn Dolde Landstap. Zoon van Tide 501 maal Maurits 441. Fokkers A.E. Arning, Kriek van Dort. Rosanne Palermo, Arnhem Verenigde Staten, eigenaresse. Nou, een prachtig momentje, dames en heren. Ooit bedenk je welke hengst zal ik inzetten bij mijn top merriemateriaal. Veulentje wat ter wereld komt. Geloof in hebben. Volgen in de opvang. In de voorbereiding naar de eerste bezichtiging. Dan naar de tweede bezichtiging. Dan is het alweer super mooi dat je dan door mag met je fokproduct, met je bezit. Naar de voorrijdagen. Nogmaals gefeliciteerd. Mooie collectie hengsten. Ga nog één keer door de baan. En dan maken we de baan vrij zodat wij de dressuurbaan kunnen opstellen.
Ja mensen, we hadden een kwartiertje ingeruimd voor deze huldiging van de hengsten uit groep 7 en 8. Dat betekent dat we 3:30 klaar moesten zijn. Nou, dat lukt niet helemaal. We zijn 4 minuten te vroeg. Geeft alleen maar aan dat het perfect loopt vanmiddag. En dat we dat de komende dagen erin proberen te houden. Even werk aan de winkel voor het team van de V2 Facility. Die gaan met verenigde krachten de dressuurbaan opstellen. U gaat wellicht een bezoek brengen aan Brommerdorp, aan de vele stemhouders hier op de KFPS Hengstenkeuring. Dan een nieuw item, de kuur op muziek. Uniek, een primeur vanmiddag vanaf 4:30, dames en heren. Met Burk 540, met Friso 518, Poet 516, Arend 515 en Jeroen 535. Uurtje pauze, dan zien we u terug. Tot zo.